En dan nu het weer voor vandaag. Het is onbewolkt en er is een matige wind van 26 miles per hour vanuit de oostelijke richting. Dankjewel. En af en toe regent het sterren. Ik geef daardoor het barbecue weer een 8. Als zo'n ster namelijk op je barbecue valt, is je barbecue gelijk aan. Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe aflevering van Let's Play Terraria Triforce Heroes. Ik ben er weer, Zelda Player 20, samen met... Erik. En... Erwin. En in de vorige aflevering hebben we heel erg vaak de Eater of Worlds verslaan. King Slime! Wat? Oké, dit... Waar komt die in één keer vandaan? Er is geen eens slijmregen geweest. Je weerbericht klopt niet. Wat dacht je? Het was een impersonation van Piet Paulusma. Je hebt niet goed bij je hoofd. Oh boy. Waarom heb ik de aggro? Ga weg, ga heen. Oh wow, ik zag het niet. Oh boy. Maar mijn spant nu pas. Ik weet niet waarom dat hij mij moet hebben. Ik weet het ook niet, maar... Je hebt hem nu al. Ja, ik heb de mini-shark gewoon gebruikt. Oh boy. Nou, dat is even lekker een binnenkomertje. Gelukkig ben ik er niet aan dood gegaan, want we weten nog steeds niet hoe dat met de dead zit. Maar we hadden een comment binnengekregen van de Shrine. Nee, dat is niet voor de comment van de dag, maar die hadden we binnengekregen, want ik lees nog steeds elke comment die binnenkomen. En nou zijn wij even op onderzoek geweest. En het blijkt dus dat als jij een richel van één blokje naar beneden vindt, zoals dat je hier hebt. Ik ben er al even naar beneden gaan graven voor, om te kijken van nou, misschien klopt het. En als we hier naar beneden toe gaan, dan zien wij inderdaad iets. Dus wij graven heel voorzichtig eventjes naar beneden toe. We gaan hem nog niet openmaken, want dat is namelijk voor onze Mew mee. En dat ziet er dus zo uit. Bunny, ga heel even aan de kant. Mew mee aan jou de eer. Ik ga hem eruit trekken. En... Ja hoor. Ik heb de Enchanted Sword. Nou, mag ik hem heel eventjes vastkijken? Ik heel eventjes de stats laten zien aan de kijkers. De stats van de Enchanted Sword. Hij doet 24 melee damage en heeft dus de kans... hij schiet automatisch dus ook nog eens een keer, zoals je net zag, een Magic Beam. Nou, alsjeblieft. Ik gooi hem lekker de verkeerde kant op. Had ik zin in. En we hebben ook King Slime. Die heeft een Slime Gun gedropt. Meest zinloze wapen ooit. Hij heeft ook de Ninja Hood gedropt. Dat geeft 2 defense en 15% increased throwing velocity. Oftewel, dat zorgt ook nog eens een keer voor een goede throw damage. En ook de Solidifier. Die zorgt ervoor dat we volgens mij furniture van slime kunnen maken. Maar dat is niet eigenlijk de main focus waar ik vandaag op wou gaan focussen. Het begint in één keer spontaan te regenen. De main focus waar ik vandaag op wou focussen is voornamelijk de jungle waar we naartoe gaan. Plaats hem gewoon daar, vind ik leuk. Dus we gaan naar de jungle toe. We hebben ondertussen ook een DPS-meter kunnen kopen van de Traveling Merchant die langs was gekomen. Ondertussen dat we heel even een pauze hadden tijdens de opnames. Ja. Dus en ik heb ook de Hover Boots trouwens eventjes gehaald en die zijn angry. Nou ja, dan moet ik even kijken. Menacing. Cloud in the Bottle wil ik eigenlijk ook houden. Die Moving Speed is het enigste wat ik heb. Ja, dan ga ik toch die defense even weer opofferen en dan komen er toch die Rocket Boots even weer terug. We moeten echt van die running boots vinden, dan kan ik die gaan mergen. Dat zou fijn zijn. Dus dan zal ik deze eventjes netjes in de accessories gooien. Hebben wij accessories hier ergens boven? Geen idee. We hadden volgens mij een accessory kist. Meubels, magic, ammo, ingrediënten. Nog niet? Dan wordt dat deze. Nog niet, nee. Nu wel. Hoppakee, dan kan ik daar deze even in doen. Dat is net zo makkelijk. Oké, deze doe ik heel even op favorite. Ik doe heel even mijn inventory even organiseren en dan zie ik jullie terug in een seconde. Ik moet mijn bed vastpakken. Ja. Niet lachen. Hou hem vast. Leg je hoofd neer op zijn kussen. Hou hem vast. Maar je moet toch weggaan. Je houdt hem vast. Soms wordt het allemaal eventjes te veel. Maar naar de jungle gaan is nu alles wat wij willen. Praat nu niet, zeg nu niet. Sla je arm om hem heen.
Praat niet met me, hou het stevig vast. Okay. Je kussen bedoel je? Ja. Hou stevig vast door die kussen. Woorden schieten toch tekort. Hou de kussen op het gezicht en hou stevig vast. Nee? Anybody? Anybody? Ja, dan komt er gewoon even terug in. We zijn weer terug in de aflevering. Oh, wat een klaat. Ja, zeg een keer wat of het geknipt. Je bent gewoon verlegen, ik heb het door. Ik moet even bier drinken voor ik ga beginnen. Nee, want alcohol wordt niet aangeraden door... Nee. Drink responsibility. Bier is... Gewoon sinaas. Sinaas? Ik zit aan de Crystal Clear. Ik zit aan de... wacht even. Iets minder. Ananas sap. Ik weet niet wat ik drink, maar ik zuip het. Nee, ik zat heel te denken, had ik nou ananas sap liggen hier? Of ananas sap met sinaasappel en volgens mij zit er ook mango. Ja, maar in het Engels is het dan ananas of ananas? Nee, dat is... Ananas. Pineapple. Ik snap niet waarom ze pineapple doen. Echt, elke taal ananas. Ja, en dan Engels pineapple. Pineapple. Alsof dat het een appel was die op een hoop viel en dan, deze appel doet pijn. Pineapple. Ik denk dat ik hier naar binnen ga. Ik weet niet waarom, maar ik zie hier een opening, ik ga hier gewoon naar binnen. Kistje! Oh, weer een egglet. 1% damage. 3% extra movement speed, ik heb een movement speed. Ik ga eventjes de LPV potion trouwens gebruiken. Heb ik die nog? Of heb ik die nou niet meer in mijn inventory? Ik heb hem niet meer in mijn inventory. Oké. Okay. Sorry voor lik. Wees LPV. Nou ja, daar hebben we ook... Nou vraag ik mij af, volgens mij... Spannen nimmt ze ook in de jungle? Volgens mij overal eigenlijk. Volgens mij overal, ja. En in hard mode zijn ze extreem rare, dus we moeten er echt 3 vinden voordat we in hard mode gaan. Alleen volgens mij in caverns lagen en niet in underground. Maar zeker weet ik dat ook weer niet. Nee, daar heb je wel gelijk in. Volgens mij ook alleen maar in caverns. Dus ja, heel erg interessant. Weet je wel, we gaan het even LPP maken. Ik hoor even een glowstick. Dat had ik al gedaan. Lag er al één. Ja, maar dan is het dubbel LPP. Oké. Dit is een hele interessante jungle. Ik ga hier naar beneden. Er zit wel heel weinig tot nu toe. Maar we komen nu ergens. Wauw. Jee! Oh, hier zit een grote gat. Ja, ik zie het. Daar gaan we nou ook naartoe. Kistje! Zo. Als hij de eerste is die running boots vindt, echt serieus. Twee kistjes. Nou, de jungle die is heel erg gevaarlijk. Er vallen bijen namelijk en bijen die kunnen namelijk heel erg snel je health nogal drainen. Aangezien dat we nogal veel health crystals nodig hebben, ben ik eigenlijk best wel blij dat we naar de jungle in zijn gegaan. En in principe wat ik nu aan het doen ben, is best wel gevaarlijk in de jungle. Je kan er heel veel mee vinden, maar als ik het ongeluk heb... Oh, over hier, bedoel je dit? Ja, ja. Erwin? Ja? We hebben je hulp nodig, we hebben een baas gevonden. Yep. Oh, even geduld, ik zie één kistje. Even dat doen. Wie weet zijn de boots? Oké, ik mag dat niet mappen. Jij mag mappen, jij bent meleeër. Ja. En het kistje zit. Onzin. Ja, nee, je kunt daar gewoon minen, want je raakt hem dan niet meer in pickaxe. Oh, nee. Wat doe je nou? Ah. Oh boy. Ik zou hem niet raken. Nee, je pakt hem in je grappling hook volgens mij. Licht even. Kan jij even snel een plateau maken of volgt hij jou? Ik kom eraan. Waar is hij? Oh, daar is hij. Plateau. Ah ja, de honing is goed. Ish.
Joning geeft een extra regeneration in ieder geval, want dit is Queen Bee. Queen Bee die kan nogal heel erg vervelend dashen, zoals we hier dus zien. En die dash ability die kan nogal pijnlijk zijn. En op het andere moment zit hij over je heen te hoveren en schiet hij of kleine bijen of schiet hij met zijn angels. Dat kan ook nog eens een keer. De mini shark werkt heel erg goed tegen hem. Star Fury kan heel erg handig zijn tegen hem. En ja. Magie weet ik niet of ik dat nog meer gaan krijgen. Nou, Star Fury. Je wacht hoor. Sorry. Ach, we hebben hem. Star Fury werkt normaal gesproken goed, maar dan moet je iets meer voorbereiding Tuurlijk, tuurlijk, we vinden jouw wapen. Ik ben er, hè. Wat gebeurt er afgelopen? Nou, we hebben jouw wapen gevonden. Oeh. De Manic Beagle. En dat is een heel goed wapen. Dus, hij schiet bijen. Even als demonstratie. Dat is echt een goed wapen. Een heel goed wapen. Ik heb ook nog wat Rico Potions voor je. Rico Potion, daar. Ligt op de grond, zie je. Bedankt. Yep. Bedankt. Oké, verder weer met exploren. Want ik had inderdaad nog maar eentje. Waarom ga je naar nou Nou, vol inventory. Ja, daar hebben we toch een flying piggy bank voor. Ja. Five crystal! Je had alleen maar hoeven zeggen, ik heb de piggy bank nodig en ik roep hem op. Ik heb een life crystal. Even kijken, Erik, jij zat al op... nee, Evan, die zat al op 240, toch? 240, ja. Ik zit nu op 220. Ja, ik zat ook op 220, nu niet meer. Zo, dit gaat snel. Best wel. En die helpt met een glow stick. Oh, hoi. Welkom bij de bijen. Oh, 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 oh. Paas erop, hè. Nou hoop ik dat ik hier mijn lievelingswapen kan vinden. Oh, wacht even. Als we hier naar rechts gaan, hebben we een heel... Oh, ik mag jou niet raken. Heel groot veld waar we... Nou, ik hoop dat ik de boomstick kan vinden. Dat is een shotgun. Nee, zit ook... Volgens mij zit hier onder een... Ik ga hier gewoon naar beneden. Ga jij naar rechts, ik ga naar beneden. Oké. Okay. Nee. Die jungle spores. Even LPV maken weer. Ik zei even LPV maken, dank je. Dus ja, in de jungle kunnen we heel erg veel goede dingen vinden. Zoals ik zou die boomstick enorm fijn vinden als ik die zou vinden. En ik vind die toevallig ook een jungle huisje al. De running boots zou ook een must zijn. Zou ik de eerste zijn? Mag het? En ik vind hier zelf Jack's Sellington. Jack Sellington? Ja, Jack Sellington. Ja, die, dat zijn underground skeleton merchants, geloof ik. Yep. En die kunnen ook wel leuke items verkopen, soms. Ja, alleen... Wat is er? En soms ook heel leuke items. Nou, ik heb de running boots gevonden. Nice. Geluk niet normaal. Oh, dat is echt lucky. En die merchant verkoopt gewoon geen zak wat we nodig hebben. Geen zak van Sinterklaas. Oh, wacht. Zak van Sinterklaas wil niemand hebben. Dat weet ik niet. Oh ja, wacht even. Het moet sowieso nacht zijn. Het is geen nacht meer. Oh jee. Ik heb even piggy bank nodig. Dus ik kom even jouw kant op. Ik kan rennen! Oké, die wil ik allemaal houden. Dit is allemaal niet nodig. Rico Potions krijg jij sowieso. Kom ze. Pak het even op, zou ik zeggen. Bedankt. Jij heb ik allemaal niet nodig. Ja, jou wil ik eigenlijk wel vasthouden. Gel wil ik voor de zekerheid vasthouden. Voor de rest... Wie wil je meer vasthouden? Nee. Wie? Zeg het. Ik denk dat ik nou al gewoon deposit al kan doen. Dat is altijd een van de fijnste dingen die je kan doen op het moment bij piggy banks, als je die zo bij je hebt. Wat verkoopt hij eigenlijk dan? Nou ja, voor de counterweight van jouw yo-yo zou dat nou wel handig zijn, want hij is de enige die de counterweight verkoopt. Ja, maar zijn in ieder geval geen yo-yo's op het moment die echt een upgrade op mijn spullen zijn.
Maar ik vind het wel grappig, het eerste kistje wat ik vind en daar zitten de running boots in. Heb ik trouwens wel health potions bij me? Ja, gelukkig. En wat zijn er toch allemaal met die hele kleine caves? Ja, als je potions nodig hebt, moet je nou zeggen, want ik was net van plan terug te gaan. Nou, hij heeft er zat. En hij heeft maar één recall potion nodig om terug te komen, dus als jij die iron zo graag wil hebben, dan poef, even LPV. Maaien. Ik vind het wel mooi dat we ook echt zo die iron gewoon nou negeren, want ja, in Tory Space. Wee. Oh, dat is diep. Best wel. Blijf, Crystal! Nou ja, hij is toch sowieso eerst voor Erik, dus... Huisje! Boompje! Beestje. Twee huisjes volgens mij zelfs. Oh, dan pak jij er één, dan pak ik er één. Nee. Nee. Nee, het is één huis, één groot huis. Dat is veel dat het... Nou, misschien zitten de running boots wel een mindspoor. Bent ik, voor jouw regeneration. Hier. Maar, die vind ik ook handig. En die kan ik gebruiken om te mixen. Ja, alleen, die is voor melee is die ook heel erg handig, dus... maar die vinden we echt wel meer. Daarom, hij krijgt meer. Dus hij heeft ook nog eens extra melee speed. Ik ben heel erg rustig. Oké, dit is het einde van de jungle al, dus... maar ik wil heel even kijken. Misschien kan ik hier een nymph vinden. Wie weet. Oh boy. Auw. Zo, waar was ik? Je moet echt op de... Kijk, het probleem is, op het moment dat je bezig bent, je houdt niet echt 100% die meter in de gaten van rare creatures neerbij. Nee. Dus... Kijk, en als je een video aan het kijken bent, dan kun je nogal makkelijk inderdaad naar die meters zitten te kijken. Alleen hetgene wat je echt graag wil... Oh, ik heb trouwens de... hoe heet die dungeon in de jungle? De temple, de jungle temple. Die heb je gevind? En ik hoor geen geluid van jullie meer. Hallo! We praten tegen je hoor! Heb je de jungle temple gevind? Dames en heren, we hebben ja, die heb ik gevonden inderdaad. Oh, hij hoort ons weer. Ja, ik hoor jullie weer. De radio was heel even gebroken. Mijn wedderagio doet het hartstikke goed. Daar ligt het natuurlijk niet aan. Het ligt natuurlijk weer aan Erik's kant. Dat snap je weer natuurlijk ook wel. Oké, ik heel eventjes naar hier. No enemies nearby. No rare creatures nearby. Ik houd het in de gaten. Okay, ik houd het ook in de gaten. Ik heb ook mijn eigen. Ja, volgens mij hebben we hem allemaal. Ja, we hebben hem allemaal. Wow, daar waren heel erg veel... oh boy. Oh boy. Nee, ik ga niet dood. Nee, ik weiger. De eerste die doodgaat is Erik, ja? Dan staan we dadelijk wel gelijk en dan is het dan fingernail. Tenminste, dat denk ik. Ik weet het niet. Oh, ik heb geen toortjes meer. Oeps. Huisje, maar geen kistje. Dan is hij al genoeg. Oh, wel. Ja, wel. Oh. Ik zag hem niet. Ja, ik zit naar mijn glowsticks te gooien. Hoeveel glowsticks heb ik? Klaut in de bottle. Nou, die hebben we allemaal al. Nou ja, die kunnen nog samenvoegen met iets, dus... Heb ik een bel bij me? Please zeg me toch een bel bij me, heb ik ook even hout kunnen hakken. Ik ga proberen de ingang van de tempel te vinden op de hoop dat er iets... Heb jij hout bij? Oeh, live crystal. Ik heb wat hout bij me, ja. Ik ben bij jou. Hi. Dank je, kan ik eindelijk toortjes maken. Geen toortjes meer. Dat is niet echt LPV, weet je wel, als je geen toortjes meer hebt. Dus nou, doe jij dat dan maar heel eventjes kijken. Dit is trouwens de Jungle Temple. Dat is dadelijk voor hard mode pas heel belangrijk. Natuurlijk voor verzuip me rustig. Graag gedaan. Rubies! Ik heb een huisje gevonden. Ja, ik heb de running boots eigenlijk al gevonden. Maar ik wil eigenlijk shrines vinden. Zodat ik de Egglet of Winds kan vinden. Dat is nou mijn volgende ding die ik wil vinden. Volgens mij... krijg je die alleen in de hoger gelegen... Nee, niet krijg je in jungle. Niet in caverns, maar in... Nee. Die krijg je juist in caverns. Oh. Oké. Okay. Want die kunnen namelijk... eigenlijk kun je ze de boomstick in allebei de kistjes vinden. Die wil ik ook nog vinden, de boomstick.
Voor de kijkertjes, boomstick, dat is een soort van shotgunwapen. Dus als anderen hem vinden, dan moeten ze hem nog aan mij geven. Nou, weer een boomerang. Hey, oh nee, is iets anders. Een shrine. Oh, ik heb wel heel handig... Oh, ik mag jullie niet killen met een pickaxe donderop. Ik heb wel heel handig voor later een star statue. Ja, dat is inderdaad wel handig als we een battle arena gaan maken. Oh, ik heb een verzopen huis. Geef mij nu een boomstick. Nee, zeg maar niets. Je mag hem geven. Ik heb een mine system. Ik heb een band of regeneration. En twee. Ik heb... zullen we even kijken... Feral Claws. Feral Claws? Ja, de 12% melee speed erbij. En daar zit toevallig 4% extra ook nog eens bovenop. Oké. Okay. Dus die is wel handig om te hebben. Oké. Okay. Wat doet die dan? Hij geeft snellere melee speed. Oké. Okay. Ja, ik heb een ding gevonden. Oké. Okay. Wat heb je gevonden? Goed huis ook weer. Shrine? Shrine, ja. Ah, oh, als jij de Anglet of Wind ruilen voor de Band of the Generation? You got it. Alles voor mijn leadership. Oh, hey. En het is een boomstick. Die mag je me gratis geven! Yay! Yep. En de honey dispenser. Oh, die is wel handig, ja. Ik heb een life crystal gevonden. Nou, we zitten allemaal op 240, dus... Ik heb hier een kistje onder water waar ik naartoe zit te graven. Ik heb trouwens ook een underground marble biome hier gevonden. Het is wel leuk als we met z'n drieën zo allemaal aan het... Het enige waar ik nou heel erg voor uit moet gaan kijken is Medusa's. Want die zijn gevaarlijk. Ja, die kan je daar volgens mij heel veel vinden, inderdaad. Ja, die wil ik niet vinden. Ja, die zijn inderdaad heel erg irritant. Paas erop en slime. Wie zal de eerste zijn die op 300 health komt? Zullen we daar een wedstrijd van maken? Is wel leuk. Oké, we gaan er een wedstrijd van maken. Ja, maar dan zit ik al op 20 voor. Dat is eigenlijk weer niet eerlijk. Nou, ik zit nu op 240. Waar zitten jullie allemaal? Ik zit op 260 en Erwin zit op 240. Nou ja, maakt niet uit. We gaan het gewoon proberen. Nou, ik heb weer een huisje gevonden. Zullen we dan doen... 260. De winnaar krijgt van iedere verliezer 1 gold. Ja, dat is leuk. Doen we. Maak er gewoon even een spectaculair iets van. Ik heb weer een cloud in een bottle trouwens gevonden. Dus echt spectaculair was dat kistje niet. Oh! Bumblebees! Ik heb nog een Queen's Bee spawn gevonden. Ja, nou, als je hem denkt aan te kunnen. Hé, Shrine! Nee. Mijn kistje was ook niet zo bijzonder. Zat alleen maar flippers in. Ik heb een Shrine gevonden, dus... En Massive Staff of Regrowth. Dat is melee damage, jammer genoeg. En bouwstenen daarvoor. Vines hebben we nodig. Dat is voor bouwen, deze mag weg. Ik heb eigenlijk nou een piggy bank nodig. Alweer. Nou ja, succes. Kom hem maar halen. Ja, moet ik eerst eventjes... want ik wil het kistje ook even meenemen. Steen mag weg. Het is hier nogal donker. Zo, je zit nogal veel feet van mij verwijderd. Daarom. Trouwens, valt mee. Je zit nog onder de 1000. Combinatie van... Oké, gewoon... Als ik kistjes vind, ik neem ze gewoon mee. Wat zit ik diep? Oh, moet ik naar boven gaan graven nou? Nee, toch zeker? Oh mijn god, oh mijn god, oh mijn god. Help, help. Au. Aan de ene kant zou ik dolgraag zeggen van kerel gaat dood. Dan weten we hoe dat het met die dead... Maar aan de andere kant heb ik je nodig, dus blijf niet. Spijkbaltraps zijn niet fijn. Wat zit jij dan maar in die dungeon te doen? Nou ja, soms zit er een kistje van de dungeon bij de ingang van de dungeon. Dus dan kun je vroegtijdig dingen halen. Waar je nog niks aan hebt. Oh jee. Dat doet er niet toe. Die zit. Nou, je hebt... ik wil graag, als ik iets vroegtijdig kan halen, dan wil ik het vroegtijdig gaan Solar halen. Solar Eclipse Spanner, die het nog niet doet.
Oh, ik bedoel, sorry. Spoilers! Ik heb die het nog niet doen. Spoiler spanner. Oké, okay. Hey, een huisje. Weer een cloud in een bottle. Kan ik die? Nee, die kan ik daar niet in chunken. Kan ik iets. Ja, de DPS die kan ik even hier plaatsen. Oeh, huisje. Daar doen. Huisje. Death meter kan ik daar even in plaatsen, want die heb ik ook niet echt nodig. Ja, nee, die kan ook weg. En die kan daarbij. Deze die kan ik ook hier eventjes plaatsen. En dan heb ik genoeg voor hem. Oké, okay, ik moet echt nu naar jou toe. Kom op, ik zit maar 400 feet van jou verwijderd. Ik kom ook al richting jouw kant op. Wat een aardige tocht door het water is. Wat heb ik het hier vol laten zuipen? Oh, heel veel sapphire hier zelfs. Auw! Piranha's! Ik hou niet van piranha's. Piranees. Bedoemd. Ja, jij hebt ook piranha's, of ook piranees. Goblin statue, piranha statue. Ik zie licht! Ja, ik... Even kijken, loopt dit water door? Ja, dit water loopt door. Ja, en dit vis heb ik al gejat, dus laten we heel eventjes hier veilig gaan staan. Nou, geef! Alsjeblieft, dank je. Oké, zoals net kan ik hier ook weer even snel een loot all doen, denk ik. Eerst even quickstack en dan deposit all en dan zit hij vol. Oké, nou, dan maakt niet zoveel uit. Trouwens, deze die kan ik niet gebruiken, die mag jij hebben. Had jij al een boomstick trouwens gevonden? Die had ik gevonden voor je. Oh, oké. Okay. Wow, die is lang. Dus even kijken hoor, dan kan deze ook weer even terug. Mooi. Dan heb ik al mijn inventory dingetjes weer. Oké, okay, ik heb nog op exploration. Jongens, we gaan nog eventjes een montage van maken. Elke keer als we een kistje vinden, dan zijn we weer gelijk bij jullie terug. En ik heb een hard, een light crystal. Oké, okay, dus jij zit nu ook al op 260. Yep. Oké, okay, ik heb een jingle shrine en een huisje. Jingle shrine, jingle shrine. Jingle all the way. Nee. Ja, het is een jingle shrine. Sorry. Ik heb een ondergrondse boom gevonden. En weer een staff of regrowth. Nou, dan laat ik dat kistje hier mooi staan. Neem ik de health potions en suck it. Oké, okay, ik heb nu ook een mirror. Werd tijd. Nou, ik heb wat Jester Arrows gevonden, maar dat kistje dat doe ik net alsof ik het nou niet gevonden heb. Zoek het uit. Kijk, moest ook al die jungle spullen verzamelen, jungle spores, vines. Ja, die heeft. Ja, voor Finder kun je een betere grappling hook voor maken, maar de Blade of Grass die is echt nodig voor Mewmay voor zijn Terra Blade. Ik bedoel, zo flauw zijn we niet. Maar we zijn nog steeds aan het samenwerken, ondanks dat we een beetje concurreren. Hardkristal. Oh, we zitten allemaal op 260. Nee, ik zit nu al op 260, want ik had nou één gevonden. Nu ben ik op 280. Oh, boy. Hij heeft er nog maar eentje te vinden dan. Dit wordt eng. Rustig nou. Oh, is mijn hardkristal. Zo. Hoppa, 280. Oh, boy. Dat ik je melee kan gebruiken, daar baal ik zo van. Je mag ook niks killen met melee, hè? Dat weet je, Erwin. Ik hou me aan de regels, natuurlijk. Logisch. Ja, nee, ik heb just a reminder. Just a reminder, mini. Ik ben niet zo sneu. Nee, ik wel. Nee, ik bedoel... Ik schiet lekker naar mijn B-gun en... Ja, jij hebt een B-gun en jij hebt mijn boomstick die ik nou nog steeds niet heb. B-gun! Ik heb misschien hier een boomstick? Ah, ik heb nog een extra running boots gevonden. Ik heb je kistje gevonden. Ja, ik ook, daarom. En daar zat er 280! Een... Ah! 280! Medusa! Dan loop ik echt te zoeken naar die life crystals. Ja, inderdaad. Nou, ik geef het op, ik vind ik daar in één keer twee naast elkaar. Dat zou zomaar kunnen. Oeh, kistje. Vaak vind je hetgene wat je niet zoekt. Ik ben op zoek naar de boomstick en die heb ik inderdaad tot nu toe nog niet gevonden. Ja, die heb je al van mij, hè? Ja, maar daar heb ik nou niks aan. Ik heb hier wel een shrine en daar kan ik ook wel in. Nee, stoute plant. Ga heen. Toch een cloud in de bottle. Wat zit er in dit kistje hier? Een flare gun. Doe ik net alsof ik het niet gevonden heb. Kijk.
jullie twee zijn in de kina. Ik heb een spelankenpoosje gewonnen. Ja, oh, maar ja. Die mag je niet gebruiken. Wat? Om te zijn. Oh, ja, dat gaat het inderdaad wel heel makkelijk maken. Ja, maar zo kan ik ook minder kistjes vinden. Dus ja, nee, dat weet ik, maar dan moet je die bewaren voor later, snap je? We zijn dan met de challenge bezig. Eglet of the Wind, nice! En die challenge kan elk moment wel over zijn, dus ja. Ik ben blij, ik heb de Eglet of the Wind gevonden. Oh, dat is zeker mooi. Ja, dat is namelijk een standalone item, is die best wel saai. Ja. Maar de benefits die je ervan krijgt zijn weer wel heel erg gunstig. Dus wooden arrows, ik kan er gewoon weg. Oké. Het is hier druk. Het is hier druk. Oh, daar is mijn musket. Okay. Oh boy. Goed, dan heb ik nu nog alleen de boomstick te vinden. En nou op dit moment ook live crystals. Live crystals. Life crystals, life crystals. I want to find a life crystal. I want to find it now. Erik, neem over, je bent ook musical. I want to find a life crystal. I want to find it now. Life crystal, life crystal. Oeh, een kistje in zo'n boom. Waarom heb ik hem nog niet gevonden? Yo, hey, ik zit nog steeds op 260. Jullie zitten allebei ondertussen op 280, dus bakkes. Ik heb volgens mij 3 speciale items. De Witch Mahogany Leaf Wand, Mahogany Wand en gezondheid, gezondheid. Wind. Ik heb een Enchanted Bow. Enchanted Boomerang. Zo, dan heb ik maar weg. Dus die is wel handig voor jou, maar ja, aan de andere kant... Daar heb ik er al zo'n stuk of 3 van. Dus die heb ik niet meer nodig. Nou, dan verkoop ik hem dadelijk. Ja. Zoek het uit. Want dan kan je tenminste mij betalen wanneer ik... Oh, je wil niet weten hoeveel gold ik al gevonden heb, man. Zweur niet. Ik heb 2 naast elkaar gevonden! Oh, daar liet ik jullie schrikken, hè? Grapje. Ik zou heel droog er dan aanzetten, hè? Grapje. En een queen bee ding. Waarom verspil ik hier mijn zoektijd om amethyst te hakken? Omdat het ook belangrijke oor is. Leuk, ik heb hier een pinky, maar ik negeer die helemaal. Waarom? Life crystal! Yes. Life. Hey, ik heb hier iets gevonden en die neem ik wel mee, want ik ben niet zo flame als jou. Ik heb een sharpening station gevonden. Ik ben nu de pinky aan het verslaan, maar ik heb de 300! Jij bent gewoon een cheater, jij hebt alles gewoon achtergelaten, alleen maar op zoek naar hard crystals. Je mag je cold hebben, hoor. Maar ik zie het nog heel erg. Ik zie nog steeds op 280 staan, dus. Hij staat toch echt op 300? Nee, bij mij staat hij op 280. Erwin? 280. Jammer, joh. Nee, blijkbaar. We're not buying your shit. Nee, je hoeft het ook niet te kopen. Je hoeft alleen maar geld te geven. Ja, als je 300 hebt, dan zien we nog steeds niet 300. Bummer. Wie zegt dat jij ons niet voor het lapje aan het houden bent, meneertje? Ik. Ja, dat zegt al genoeg. Daarom maak ik me juist zo'n zorgen. Anglet of the Winds, ik neem hem mee. Ik heb ook weer eentje namelijk. Oh, hebben we alle 3 in 1. Oh, dat is mooi. Daar kun je namelijk superrunning boots van maken. Het probleem is nu wel dat ik nu geen ruimte meer heb voor mijn inventory. Baal, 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 baal. Baal, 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 baal. Life Crystal! En dit keer meen ik het echt serieus. Ja, dat is mooi. Want we zien jou nog steeds niet op 380, of 300. Raar. Heel raar. Als moet je 1 keer damage nemen, wat we nu zien met je HP. Ik zie zo'n HP, 146 van de 280 staat er. Oh ja, 280, ja. Oké, weet je wat, we doen eventjes de proef op de som. Want bij mij zie je als het goed is 260 dadelijk. Ik zal dadelijk even opzettelijk damage nemen. Als het goed is, zie je dan 280. Oh, ga ik dood, bijna. Jammer. Overleefd. Moonglow is eigenlijk best wel belangrijk. Ik zat niet heel erg meer
op mijn leven te letten. Oh ja, ik zou de schade nemen. Kun je het zien? Kun je het zien? Kun je het zien? 280? 280. Ja. Nee, ik zie bij jou 260 staan. Ik zie bij beide 280. Dus... Bij Erwin zie ik 280, bij jou zag ik 260. Ik heb nog een running boots gevonden. Dus we hebben alle drie de running boots. Nou ja, in dat geval zie je dan nu wel een verandering? Nee. Want ik zit nu op de 320. Hé, die mag je niet meer gebruiken tot 300! Dude! Ja, maar ik moest heel even laten zien dat hij wel... Hij doet het niet! Nog steeds 380. 280. Raar. Weet je wel, ik denk dat we ondertussen heel veel stuff al verzameld hebben. En als hij echt op de 300 zit, dat we gewoon verzamelen naar thuis. Dan kunnen we een mooie afsluiting maken. Ja, onze inventories raken ook wel aardig vol. De mijne is helemaal vol, dus... Ik heb drie running boots bij me ondertussen. Oh! Tenminste, ja, ik heb drie running boots. Even kijken hoor. Dus die zou ik even netjes even in de accessories gooien. Maakt niet uit wat voor stats dat ze hebben namelijk, aangezien dat... Ze zullen heel snel veranderen van stat. Ja, daarom. En degene die Anklet of the Wind wil hebben, die plaats ik ook even neer. Trouwens, welkom terug, kijkers. De challenge blijkt... Ja, nou zien we jou op 320 staan. Oké. Kijk eens, hier heb je je golden coin. Stik er maar in. Bedankt. Kom zo aan, ik zie een kistje. Ja, het was heel eventjes dat er... Tot een compilatie ervan gemaakt hebben, anders werd het wel heel erg lastig. Dus gooi alle jungle stuff trouwens eventjes in de materialen. Dus wil je daar iets van maken, Erik, dan weet je waar je het kan vinden. Dus ik weet niet, waar hebben jullie eigenlijk nou... Heeft er iemand al iets van de jungle spores ergens? Oh nee, die zit bij mij in de piggy bank. Had je nou meerdere Anklet of the Winds? Ik had er eentje. Ik heb er eentje voor mezelf nog. Ik heb nog wel een extra Aglet. Ja, daarom. Ik heb ook wel een egglet, dus dan kun je hem ook direct gebruiken. Ja, dan kun jij hem inderdaad direct gebruiken. Dat ga ik nou ook doen. Dan heb ik even snap je? En hier even kijken. Waar is de traveling merchant? Hier is die. Oh, is er een traveling merchant? Ja. Oké, daar kunnen we deze van maken. En daar kan ik de lightning boots van maken. Yay! En hij heeft geen stat. Daar baal ik van. Band of Regeneration kan ik dan even equippen. En de horseshoe, die kon ik samen met een ballon, maar die heb ik nog niet. Erwin versloeg zijn 50ste piranha. Dit was een toffe dag voor Erwin. Nou, die verkoopt niks interessants. Die had ik nog niet. Oh, nou, nee, je pakt mijn slijpsteen op. Zo. Die wou ik niet neerzetten. Waarvoor heb jij die dan nodig? Die heb ik gevonden! Nou ja. Je mag hem hebben voor 1 gold. Oké. Hij pakt mijn gold! Erwin heeft een gold gehad! Erwin? Nee, hij volgt je, maar... Gewoon geloof. Geef. Geef. Hij volgt je. Stop nou eens bij mij te taunten. Hij ligt hier. Hij zit hier bij mij nu. Ik heb hem. Nou, Erik is eerlijk. Wie? Erik is eerlijk? Ja, ik heb een slijpsteen, dus die heb ik aan hem gekocht. Je had een boomstick trouwens voor me. Ja, en... ja, bedankt Erwin. Erik is eerlijk, toch? Ja, ik heb hem ook een gold gegeven, maar ja, ik had hem niet verkocht. Dus ik heb hem niet pak dan. Pak dan. Ja! Oké. Oké. Dus, ja, mijn piggy bank zit enorm vol. En voor statue door, gezellig. Ook je statue door, gezellig. Even kijken. Jongens, we gaan heel eventjes de inventory even kleren en dan zien we jullie in een seconde. Oh, ik heb de nature gift. Die kun je samen met de magic potions, zodat je niet meer magic potions hoeft te gebruiken dadelijk. Die heb ik ook voor jou gevonden. Nature's gift? Ja. Die heb ik ook, ja. Wat gaf het ook weer? Reduce mana. Okay. Ja, maar die wil je samen combineren met een magic potion. Want dan krijg je een accessoire dat je automatisch magic potions gebruikt. Op het moment dat je magic nodig hebt. Oké. Okay. Maar als je er al eentje hebt, dan kan ik deze gewoon verkopen. Deze twee. Ja, die kun je gewoon in de bouwkist doen. Waarom denk je dat ik die daarin deed? Nee, zodat je ze ziet. Ja, die heb is. Ik al gezien. Die ja. heb ik namelijk gevind. Smoesjes. Die heb ik gevind. Smoesjes. Ga je nou ook op mijn smoesjes jatten?
kuchje. Mag het? Nee. Objection. Overworld. Leroy, ik heb je nodig! Waar is Leroy als je hem nodig hebt? Ongelukkige Leroy! Honey dispenser, alsjeblieft. Nou, internet! Internet. Oh! Ik ben te lang bezig met opnames vandaag, jongens, sorry. Oh, nou, in ieder geval, de items die zijn dus gestoord. Internet, dan kom ik erop. Dus we gaan gelijk over naar de comments van de dag. Ik heb nog 2 comments klaar liggen. Ik weet, het zijn maar 3 afleveringen die we hebben opgenomen. Maar we hebben enorm veel kunnen doen. Even kijken. Dus dan gaan we naar part 7. Part 7. En die komt van YouTuber. Pam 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 pam. Ja, nou is het hartstikke stil hier namelijk. Dus, die komt van Enig Bas. En Enig Bas had geschreven. Ja, kom maar weer. Jij ook, fijne feestdagen, Zeep. Met een hartje. Nou, dankjewel. Ik zou Pasen zeker heel erg leuk vinden. Een hartje. En Pinksteren ook. Zijn er nog feestdagen die in de buurt komen? Drie Koningen is al geweest. Ja, Valentijn komt er nou aan inderdaad, maar... Eeuw. Ja, weet ik wel. Is dat geen... Is dat een feestdag of niet? Is dat wereldwijd bekend als... Ja, weet ik veel. Een clever gedoe. Nou, mensen vinden het leuk. Ik zelf niet. Ik ben er geen liefhebber van. Dat ben ik heel erg kennen. In ieder geval bedankt, Ene Bas. Het is een beetje aan de late kant, maar ja, wij zijn ook heel erg laat met opnames. Blame Erik, die moest er nodig op vakantie. Dus... Dan gaan we dus gelijk naar part 8. Daar hebben wij ook nog een comment voor. En die komt van... Play Me Off hier. Doodse stilte, wat zijn hier gemeen. Sure, die komt van Nasib Samir 5. En dat zien jullie nou nog niet in beeld, dus ik ben veel te snel. En die had geschreven... Oh, en dit is iets voor... Ja, ik vind dit is iets voor Erik. Oké. Maak deze zin af. All I want for Christmas is an ocarina. Oké, nou, Erwin. All I want for Christmas. I don't know anything. Keuren we niet goed. Verzin iets. Je zit in een let's play, komt er niet onderuit. All I want for Christmas. Jesus. Is Jesus. Nou, ik zal zelf dan ook het wel eventjes doen. Ik zou heel erg leem gaan zijn voor jullie jongens. Mijn excuses. Maar ik doe het lekker toch, want deze had Erwin makkelijk kunnen pakken, maar ik pak hem lekker van hem af. All I want for Christmas is a life crystal. Oh, baby. Maar die had ik dan iets eerder willen hebben. Nee. Even serieus. All I want for Christmas is jullie een enorme leuke dag te bezorgen met de video's. En ik weet het, dat klinkt klef, maar dan meen ik wel serieus. Ik meen dat echt serieus, jongens. Dat jullie de video's leuk vinden, dat vind ik het allerbelangrijkste. Dus All I want for Christmas is dat. En dan gaan we nu over naar het volgende plaatje, want het lijkt wel een radiozender hier ondertussen. Zeg. Jeetje. Jongens, beste... Gelijk begint hier de kerstmuziek te spelen. Oh. Kan die af alsjeblieft, jongens? Het is januari. Wie heeft hem aangezet? Ik. Beste kijkers, ik laat het daarbij voor deze aflevering. Heb je een leukste momentje van Terraria? Laat het weten in de reacties als je daar de tijd voor hebt. Misschien komt jouw reactie wel op zo'n leuk bordje van Terraria. En laat een like achter voor alle live crystals en items die we hebben gevonden. Ik heb de boomstick eigenlijk nog niet laten zien. Dit is wat hij doet. Erwin, kom eens eventjes. Ik moet even demonstreren. Erwin. Ik kom eraan. Zie, dat doet hij. Hij schiet verschillende kogels met een heerlijk geluid. Dus hebben we daar ook even laten zien. Maar laat daar een like voor achter. Alle geweldige items die we hebben gevonden. We kunnen eindelijk rennen. Dus progress gaat nou een stuk sneller. Waar we dus zeg maar heel erg blij om kunnen zijn. Enorm. Ja, Erik, Erwin, bedankt dat jullie meededen. Ik hoop jullie allemaal natuurlijk weer te zien bij de volgende aflevering. Ik hoop jullie twee natuurlijk weer te zien bij de volgende opnamesessie. Want anders zou ik het helemaal in mijn nupje moeten gaan doen. En daar gaat deze serie niet over. Dus, nou, dus. Hebben jullie nog iets aan toe te voegen?
Nou, waar blijft mijn ocarina? In je tas. Ik wil hem. Je wil niet weten hoeveel ocarina's hij heeft. Kerst is al afgelopen, maar ik heb geen ocarina erbij. Ik heb er maar 19. Ik heb er 1 en daar ben ik heel erg blij om. En heb jij er nog iets aan toe te voegen? Nee. Niks. Jongens, geef Evan wat suggesties dat hij samen op het laatste van de aflevering er nog even iets aan toe te voegen heeft. Geef suggesties! Doe eens gek! We zien het vandaag eens wel. We hebben geen deads gehad in deze opnamesessie, dus we weten nog steeds niet wie de leader is in de deads. Kunt het in de comments plaatsen? Ja, dan lees ik ze automatisch. Dat is vervelend. Dus plaats ze vooral niet in de comments. Daar komen we vandaag eens wel achter. Ik dank jullie voor het kijken, jongens. In één keer stopt hier de footage, dus ja... Doei!